juli 2022 en we zijn toe aan video nummer 100 van Tem on Tour. 100 video's, dat is een felicitatie waard, zou ik zeggen. Tem on Tour, gefeliciteerd. Nou, we doen ook wat terug. Wat gaan we dan doen? We gaan een prijsvraag organiseren. Wat kun je winnen? Hoe moet ik die winnen? Aan het einde van video 100 laten we het allemaal zien. Veel plezier bij het kijken naar deze film. We zijn onderweg naar camping Oosterberg, vlak bij de Gerardushoeve aan de Mergelandroute in Zuid-Limburg, het mooiste stukje van Limburg. De oprit is vrij smal en zeker als er nog iemand voor je loopt met oortjes in. Ja, wij mogen een plekje uitzoeken. We hadden gereserveerd, we hebben al betaald, we hoeven helemaal niet naar de receptie. Je kiest een plek uit en er zijn grote plaatsen hoor. Het is ook een heel groot kampeerterrein. Mooie plek gevonden. Mooi dat we een lange stroomkabel bij ons hebben. En ondanks dat het een heel groot kampeerterrein is het een en al rust. Je moet alleen niet op je bril gaan staan. Zet hem eens op. Kijk wie het staat. Voor rechts zit. Er komt een hele oude ambulance langs en die verkoopt zacht fruit. Wat een schitterende plek. Het is niet meer zo warm. Het is een beetje bewolkt. Af en toe een spettertje. Maar we komen wel uit Haaksbergen, hè, dus we zijn niet voor een kleintje vervaard. Wat een mooi fietsen. Maar ja, die bril. Hoe mooi is dit stukje Nederland? Hier zien we de Geul, oftewel de Kleine Geul. Hier heet hij de Kleine Geul. Meneer, Ja, welke route loop je? dag van Gulpen, 70 kilometer. Wanneer zit je begonnen? 11:30 gisteren. Succes hè! Hallo, leuk dat u er bent. Leuk dat u er bent. De 44ste Nacht van Gulpen. Een jaarlijks evenement, behalve dan vorig jaar. Dit keer zo'n 800 deelnemers. We fietsen richting het plaatsje Schulder en zien hier de restanten van een processie. Maar wat is hij aan de gang vanmorgen? De processie die wordt dan gehouden als kermis in het Deurenbest. Is ook kermis nu? Ja, gekalk en alles zuiver gespoten en iedereen is dan alles super fijn gemaakt. Ja, het heet wel gaaf. Bij Sibbe zien we dit kasteel. Ze noemen het Sibberhuske. Nou, Huske, het is wel particulier bezit. Maar ook dit soort veldkruizen zie je her en der in Limburg staan. Bij de Loorberg moet er geklommen worden. En dat gaat hartstikke goed. En het is een schitterende klim. Zeker het alternatief, het Kersenpad. Gezondheid. Op Vaderdag. En we hadden een hele mooie fietstocht. We hebben de Loorberg opgefietst, maar niet de normale Loorberg. Het laatste stukje, het Kersenpad zogenaamd, gaat heel steil omhoog. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben dusdanig weer hersteld dat ik dat ook gewoon fietsend heb gedaan. Buiten adem, maar dat is alleen maar goed. Proost. Op jouw gezondheid, Joop. Yes. Het is een beetje een gezelschapsbeeld. Onze buren op de camping hebben hun huisdier meegenomen. Echt? Het is werkelijk, het is gewoon onkennig.
Oh. Dus mijn vrouw kan vergeet water, voer, alles. Maar elke keer als zij met de kooi komt, absoluut dan. Oh ja. Ai. Ja, ja. Welk diertje is het? Een Ik neem hem mee hoor. Een grijs dwergpapegaai. dwergpapegaai. Het had vannacht goed geregend en tegen de ochtend liggen deze lakenvelders, de koeien van de camping, er vredig bij. Nou, we maken een mooie route van 45, 50 kilometer weer. En het is lekker weer om te fietsen. Ja. Beetje wind. Dat is stijl. Af en toe pittig, ja. De vakantiehuisjes van een Roompot zien er toch heel wat anders uit dan dit soort vakwerkhuizen van Zuid-Limburg. Goedemiddag. Goedemiddag. Commentaar is hier overbodig. We komen in Valkenburg, een van de meest toeristische plaatsjes van Zuid-Limburg. Dit is de Geul, het water staat nu laag, vorig jaar was dat wel anders. Toen stroomde het helemaal over, met alle gevolgen van dien. We verlaten Valkenburg en komen bij de Goudsberg. Het ligt op 140 meter hoogte. Je ziet Epe, Sleenaken, Rijmerstok, Gulpen, Scheulder, Valkenburg, Schillepgeul. We hebben de Keutenberg niet gepakt. Wielree of Weilre, Gulpen en zo via Mechelen weer terug naar Epe. Alles bij elkaar 52 kilometer. Een hele mooie tocht. Sowieso Limburg. We zijn er knetterverliefd op, nog steeds. Mooi met die heuvels. Het was heel helder weer. Je kon mooi verkijken en zo mooie dorpjes. We hebben echt genoten hoor. Maar nou zijn we wel toe aan een biertje. Dacht ik. Voor de liefhebbers onder ons. Hier zie je nog een routekaartje van onze mooie fietstocht. Maar hoe zit het nu eigenlijk met onze prijsvraag? We gaan 3 keer 2 vrijkaarten weggeven. Hoe kunnen we die prijs winnen? Ga naar onze website. En onze website is heel simpel. temontour.nl temontour.nl En doe daarachter een schuine streep en zeg prijsvraag. Prijsvraag. Deze link staat ook in de beschrijving van het YouTube filmpje. En hier staat hij. Win 2 vrijkaarten voor de camperbeurs in Hardenberg. Die camperbeurs in Hardenberg die is eind september. Van 23 tot en met 25 september. En dat is een hele grote. Daar staan zo'n beetje alle campers die er momenteel worden verkocht. Die staan daar. En je kunt daar vrijkaartjes voor winnen. En hoe doe je dat? Hier staat de vraag: hoeveel kilometer hebben we in totaal gereden tijdens de reis Spanje-Portugal 2021. Dat is een van onze favoriete reizen geweest van vorig jaar. Die duurde van 14 augustus 2021 tot 30 september 2021. Alle gegevens over deze reis vind je op deze website. Hier staat een hele beschrijving. Je kunt naar de YouTube playlist, er staan alle filmpjes in van die reis. Maar je kunt ook naar de routes. Als je hierop klikt, dan zie je de route totaal die we gereden hebben. Die staat hier. Als je dit ding heel goed bekijkt en je gaat hem uitvogelen,
dan kom je tot een heel goed antwoord en wordt de kans alleen maar groter dat je deze 2 vrijkaartjes wint. Kijk hier goed naar, vul op een gegeven ogenblik dit formuliertje in. Hoeveel kilometer hebben wij toen gereden? Je kunt ook een gokje wagen, maar wil je een grotere kans hebben, dan kun je ook een klein beetje gaan rekenen. En we hopen op heel veel deelname. Heel veel succes!